ik denk de eerste reactie na de les dat we wel zeg maar, teleurgesteld zijn, maar uiteindelijk wat Eloy en trainer zeggen, ja, we moeten blij zijn met een punt. En vandaag was dat het maximaal. Vraag hebben. Ga je gang. Ja, Dick, je zei net, we hebben een punt, maar ja, de controle van de groep is weg. Dus, Wat zei ik? we hebben geen controle meer over de groep, want we waren op de eerste plek, nu zijn we gezakt naar de tweede plek. Dus moeten we dan of alle twee wedstrijden winnen, of ook een gelijk spel tussen Trinidad en... We hebben nou vier gespeeld. 2 gewonnen, 2 gelijk. Ja, je speelt tegen een uitstekende ploegen, dus het is niet zo dat we tegen iedereen zeggen, oké, dat doen we wel even. We doen mee. Nou, dat hadden we van tevoren misschien niet eens gehoopt. En tot het einde, als je de trainer hoort van die tegenpartij, nou, die achteraf hebben zij het nog veel moeilijker dan wij. Als je het programma ziet. Dus nee, wij hebben een goede hoop dat we dat kunnen doen. Maar het is niet zo dat wij simpel over iedereen heen lopen, nee. Maar we hebben wel een ploeg die er wel voor gaat om een goed resultaat te halen. Voelde dit als een gestolen punt? Van ons? Ja. Nee, want als wij 2-0 maken die binnenkant paal, dan is de echte wedstrijd gespeeld. Maar nu, zolang het 1-0 blijft de spanning op die spelers zitten. Ze weten dat wij kunnen niet verliezen, want dan had de situatie totaal verschillend geweest. En nu sta je in principe in de positie wat goed is. En klopt dat u wel tegen de trainer van Trinidad heeft aangegeven dat zij 2 keer horen te winnen? Nee, ik heb gezegd dat ze 2 keer een goede ploeg hadden. En dat hebben ze ook. Die 3 voorin, er loopt er eentje voor 12 miljoen geloof ik, die spits. En de rest buiten ook. Nee, ze hebben een goede ploeg. Dus dat wordt nog spannend, volgende wedstrijd tegen Jamaica. In Trinidad. Ben je tevreden over jouw prestatie van vandaag? Ja, ik denk het wel. Ik heb geprobeerd de ploeg te helpen wanneer ik kon. Heb ik gedaan en ja, dat is het enige wat ik kan doen. En wat de trainer ook zegt, het is gewoon een heel goede ploeg. En we maken stappen als team, als groep, ook als spelers. Maar het is niet zo dat we even over iedereen heen lopen. En ik denk dat dit gewoon, ja, je ziet aan de reactie dat we balen. Alleen als we dit laten zinken, dan kunnen we wel zeggen dat we gewoon het uiterste hebben gedaan. En nogmaals, we hebben het gewoon nog steeds, we doen gewoon mee. En de volgende wedstrijden gaan voor hen ook niet makkelijk worden. Dus ja, wat ik zeg, we moeten gewoon voor de volgende wedstrijden gaan. En ja, dan kunnen we het gewoon moeilijk maken. En ik heb er volste vertrouwen in. Hoe voelde het voor jullie dat na het laatste fluitsignaal het volledige stadion applaudisseerde? Wat doet dat met jullie? Nou, dat ze heel goed begrepen hebben wat we presteren op dit. We zijn van zo ver gekomen toen we hier met z'n allen begonnen. En als je nou ziet, 2 wedstrijden, 2 keer een uitverkocht huis. Je verliest weer niet. Iedereen denkt maar dat nee, je verliest weer niet. Nou, in zo'n poolfase is dat belangrijk. Als je tegen dat soort ploegen gelijk kan spelen. En tegen de iets mindere ploegen misschien kan winnen. Ja, dan sta je zoals je nu staat. Ja, als je je oor te luisteren werd sinds afgelopen vrijdag zeker, was het de verwachting van het publiek en ook nu aan het begin van de wedstrijd, er was de verwachting erg hoog. 2-0 tegen Jamaica is niet niks. Was die verwachting van jullie ook zo hoog? Nou ja, wij gaan altijd het veld in om te winnen. Laat dat duidelijk zijn. En we wisten wel dat we tegen een goede ploeg zouden spelen. Ja, dan krijg je strijd van het begin tot het einde. Dan zit er mee, we maken een prachtige goal. En we krijgen de kans op 2 in de binnenkant paal eruit. Nou, dan zit het niet mee. Wordt het 2-0, is zo'n wedstrijd gespeeld. Bij 1-0 blijft de spanning erop zitten, want ze hebben individuele kwaliteit om je te straffen. Dus ik denk dat we goed kunnen leven met dit gelijkspel. Ja, we willen allemaal winnen. Ja, dat willen zij ook. Ik denk dat zij zieker zijn dan wij. Trinidad. Ja. Jouw mening over de aanval van Trinidad? Ik denk dat daar ook al veel over is gezegd, dat ze inderdaad goede spelers hebben voorin. En ik denk dat we vandaag achterin het goed hebben opgelost, denk ik. Ze zijn weinig gevaarlijk geworden. Maar je ziet dat één klein momentje kan wel de wedstrijd bepalen. Maar uiteindelijk denk ik dat we
achterin en met de keeper samen dat we heel tevreden kunnen zijn over hoe we vandaag hebben gespeeld. Natuurlijk is er ruimte voor verbetering, maar ja, daar gaan we de volgende wedstrijden weer aan werken om een goede resultaat te krijgen. Ja, Meneer advocaat, voor de wedstrijd ga je natuurlijk in met een bepaald strijdplan. Er wordt in de tweede helft, bij de start tweede helft, wissels gemaakt. Veel hadden we misschien verwacht in plaats van Antonissen Tyrese Noslin te brengen en niet João Margarita. Wat is de overweging geweest om te kiezen voor Margarita? En hoe kijk je terug op die keuze? Nou, het gaat niet zozeer om Noslin. Ik denk dat Noslin meer gewend is vanuit een 3-4-3 te spelen aan de rechterkant. Margarita is normaal gesproken een speler die meer diepte en snelheid heeft. Ja, en als wij een beetje teruggedrongen worden, moet je spelers hebben met diepte. Eerst dat hij een beet kan houden, nou dat lukte ook niet. En dan de snelheid van de buitenspeler. Dat lukte wel met Goré, maar niet aan de rechterkant. Niet de eerste helft, niet de tweede helft. En hetzelfde geldt voor de spits. Dus die wissel maakt er niks uit. Ja, dus inderdaad dan terugkijkend op de andere wissel bij de tweede helft. Dat was dan, Locadia in plaats van Castanier. Nou ja, je verwacht dat het elftal dan beter gaat spelen, maar dat, ja, ik moet een beetje uitkijken wat ik zeg. Maar dat kan beter, dat ik het zo zeg. Hoe gaat de evaluatie dan straks met de spelers? Wij kijken namelijk ook terug op een wedstrijd waar toch een aantal, ja, misschien knullige fouten. Nou ja, de knulligste fout natuurlijk bij de 1-1 Ja. op het middenveld. Die dat veroorzaakte. Ja. Hoe gaan jullie daar als groep mee om? En hoe gaat u daarmee om bij de spelers? Dus om ze een hart onder de riem te steken, maar vooral dat het niet nog een keer gaat gebeuren. Ja, maken. We moeten nu niet gaan denken, omdat het al zo lang goed gaat, dat alles goed kan blijven gaan. Dat hopen we wel, dat hopen we nog lang vol te houden. Maar zo makkelijk is het niet. Ik bedoel, deze hebben jongens, wat ik in het begin zei, een aantal spelers van miljoenen. Hè? En wij hebben een aantal spelers die bij de KKD nog niet eens spelen. En we presteren dit. Nou, dat vind ik echt van de groep geweldig. Dus we kunnen wel kritisch gaan bekijken en alles kritisch analyseren. Nee, ze hebben keihard gewerkt om tot het resultaat te komen. We zijn nog steeds ongeslagen. Laten we daar nou eens een keer van uitgaan. En niet alles vanuit het negativisme bekijken, want dat is niet reëel naar die groep toe. Nou Kees, daar ben ik wel even bij. We willen natuurlijk wel, want we staan er ook bij als pers natuurlijk. Volledig achter Ola Blauw, volledig achter de Blue Wave. Dat hoop ik wel. Ja, wat zouden wij als pers nog meer kunnen doen om daar in de groep te stellen? Vraag je dat aan mij of vraag je? Nou ja, misschien in de spelers. Oké. Ik denk gewoon positief blijven. Wat de trainer zegt, kijk, we komen van ver. We hebben spelers die bij hun club ook nog ontwikkelen. We hebben veel jonge spelers. Dus ja, ik wil ook elke wedstrijd winnen, maar dat gaat helaas niet. Dus ik denk waar we vandaan komen, waar we nu zijn, hele grote stappen gemaakt. En we blijven nog steeds stappen maken. Dus ik denk, ja, gewoon positief blijven naar onze groep toe. We hebben wat ervaren spelers. Ja, weet je, ik ben gewend dat de druk erop komt en dat, dat de media ook negatiever kan zijn. Maar sommige jongens die maken het voor het eerst mee, dus ik kan alleen maar zeggen, blijf positief naar ons toe, dan geven wij alles. Dat is het enige. Maar je kunt zien hoe snel er een verwachtingspatroon ontstaat. Ja, dat zei jij al. Ja. En dat is ook zo. Ja. Dat is ook normaal. Maar we zijn niet in het Nederlands elftal. Nee. Ja. Maar we zijn wel ongeslagen nog. Dus de mooiste conclusie blijft sterk gespeeld, niet verloren, nog steeds ongeslagen thuis, wat dat betreft. Uit ook. En nog Hallo, twee wedstrijden, uit ook. en nog 2 wedstrijden, we gaan nog volop in de race. Nou, beter kan je het niet verwoorden. Ja, eigenlijk wel. Allereerst, je kunt ons zeker tevreden stellen door kaartjes voor Jamaica natuurlijk, vliegtickets voor ons te boeken, maar dan moet je bij Cor en Tom denk ik zijn. Nee, maar... Het nieuwe, journalisten vragen om geld. Ja. Nee, maar even serieus. In Nederland, we begonnen net al over, daar is het verwachtingspatroon best wel hoog en daar is ook vaak wat is het wat negatiever, maar moeten jullie dan niet ook blij zijn dat dat dan hier ook is, dat het verwachtingspatroon hoger wordt, nieuwe spelers bij dan natuurlijk. Nou ja, gezien de resultaten kan je dat verwachten, maar dat kan je niet altijd waarmaken.
Ik bedoel, als Nederland zelf de uitbreiding is 3-0 wint bij Malta, 4-0. Ja, ik zeg, als je 4-0 wint, heb je het goed gedaan en op naar de volgende ronde. Maar de media, die is wat dat betreft, ja, wat wijder. Grote moet vol. Wat vonden jullie van Obispo vandaag? Speelde uitstekend. Maar ook die naast me zit. Moet het ook voor jou vertrouwen? Ja, zeker. Dankjewel. We hebben natuurlijk op zich de eerste helft weinig kansen weggegeven. En je controleert ook redelijk de wedstrijd. Ja, de tweede helft blijven ze achter staan, komen ze op 1-0, dan blijft de druk komen. Ja, dan moet je voorin, en wat ik al zei, dat hadden we niet op Gorena. We hadden te weinig dreiging naar voren toe. Ja, dan blijf je achteruit lopen. Nou, oké, dan moet je niet verliezen. Ja, nog kort uiteenzetten waarom je ook vooraf trainer dat beter voetbalelftal vond dan Jamaica? Nou, het is ander voetbal. Trinidad heeft meer voetballers. En Jamaica vind ik ook een goed team. Maar dat is meer Fabank. Van achteruit de lange bal, fysieke kracht. Dat is op zich makkelijker te bestrijden dan dit. Hier moet je zo geconcentreerd zijn in de 1-tegen-1 situaties. Of het nou de linksbuiten is of de rechtsbuiten, de spits. Dat zijn jongens die allemaal miljoenen waard zijn, hè? Dat zijn jongens maar weinig die miljoenen waard zijn. Ja, de trainer. Hoe gaat het eigenlijk met... Ja, we schrijven uit. Zweden komt vrij, hè? Karel, is over het bezoek. Schapje. Is hij nog fit of was het gewoon een keuze van die om niet op te stellen? Wie? Bazoer. Hansen? Bazoer. Was hij fit of was hij... Ja, wij bespreken altijd natuurlijk met de staf de opstelling. En ja, Bazoer is een uitstekende speler. Maar 2 uitstekende spelers naast elkaar, dat vind ik een beetje gevaarlijk. Maar dat heeft te maken met mijn visie. God, hij komt op het juiste moment. Met mijn visie op een goede verdediger. En die jongen die ook goed kan verdedigen, maar die ook weet hoe hij het moet doen. En Bazoer is meer een voetballer. Die ik meer zie in een 3 als een vrije man. Zoals we daar speelden. Maar blijft een goede speler. Dus, als alles zo doorgaat, heeft hij niet een plek binnen het eerste helft. Het kan altijd, er kunnen blessures komen, er kan van alles natuurlijk. Je moet met iedereen rekening houden. We zijn blij dat hij bij de groep is. We weten ook dat niet iedereen even blij is dat ze niet ingevallen zijn. Ja, dat is iedereen naar voetbal. Dat weet je. Ik schrok een beetje van die 1-0. Je werd bedolven onder de spelers. Zo, nou, ik schrok zelf ook een beetje hoor. Nee, ze sprongen als gek. En die gewezen vader, die dook ook nog op me. Dus ik hield me eigenlijk alleen maar... Heb je Cor weg zien lopen? Ja, dat leek me wel verstandig. Cor valt om. Nee, maar dat zijn toch prachtige... Ja, dat vind ik prachtige momenten. Niet dat ik er nou toevallig een keer tussen sta, maar die spelersgroep, dat zit zo dicht bij elkaar. Nogmaals, er zijn een aantal mensen die niet blij zijn, omdat ze niet gespeeld hebben, maar dat hoort er ook bij. Hoe verbaasd ben je dat de keeper naast je nog geen club heeft? Ja, ik denk dat hij te veel geld vraagt. Want anders begrijp ik het niet, nee. Doe jij zijn zaken dan? Nou, hij is mals genoeg om dat Maar dat is zelf toch te doen. bijzonder, hij staat vandaag weer prima te keeper. Ja, de vorige wedstrijd ook. Dus dat is alleen maar goed, ook voor hemzelf. En uiteindelijk moet je toch het zelf doen om een club te krijgen. Een ander doet het niet. Nou, dan kun je alleen maar doen als je presteert. Nou, dat doet hij. Dus komt het goed. Komt zeker, komt zeker. Komt goed. Eén vraag nog. Dik even inhaken op die feestvreugde vandaag. Dan bedoel je feestvreugde? Ja. Bij 1-0? Ja, bij 1-0. Ja, nou, dat was prachtig. Is dat de kracht van het elftal? Ja, dat vind ik wel. Ja, dat voel ik. Het hele team, er was ook een opstootje ervoor nog. Dan gaat in één keer 8 spelers zie je vanaf die bank niet helemaal naartoe. Tot de helft, tot het moment dat het zou escaleren. Dan hadden ze het recht opgedoken hoor. Ja, maar dat was ook de eerste keer dat ik dat zag en het kwam weer op. Is dat dan ook iets wat je meeneemt in de volgende wedstrijd? Is dat iets wat je in je Nou, dat zit, meeneemt? dat zit in die ploeg. Dat hoef ik niet aan te wakkeren. Dat is een groot verschil met het Nederlands elftal natuurlijk.
Ja, dan heb je ook een groot verschil in de kwaliteit. Ook ander type spelers. Ja. Wij moeten het op een andere manier brengen. Maar is dat een mogelijkheid om dat nog wat te intensiveren in de ploeg, waardoor je Nou, de laatste kijk, 2 wedstrijden dat alles geeft. Dat makkelijk te beïnvloeden is. nou ja, we moeten goed kijken wie de vorm heeft. En, de meeste spelers die gaan nu wel bij een club spelen. Maar er zijn nog steeds spelers die geen club hebben en die niet spelen. En toch moeten wij het ermee doen. Dus dat is al een prestatie op zich met deze groep. Dat doen ze ook. En nee, we gaan ervoor. We staan ervoor open. Uw laatste vraag? Ja, u bent coach geweest van heel veel elftallen, veel onder uw hoede gehad. De spelers hebben ook nogal wat Nederlandse coaches in de afgelopen 10 jaar gezien. Jongens zeker. Hoe anders is het Curaçaose elftal vergeleken met teams die u eerder hebben? Behalve dan misschien het verschil in kwaliteit? Nou, alles is anders. Alles is ook anders voor mij. De meeste dingen die ik nu accepteer zou, toen ik jonger was, niet accepteren. Bijvoorbeeld? Nou, de bus, het eten, de muziek. Dat was bij mij ondenkbaar. Maar je moet, zo hebben mij netjes verteld, dat het hoort bij de traditie. Nou, dan laat ik dat zo. En voor de anderen, als je kijkt naar de coaches die jullie hebben gehad in het verleden en nu Dick. Ja, dit is Dit is de beste coach, dit is de beste coach. Nee, ik heb wel met veel coaches samengewerkt. Ik denk dat je gewoon wel merkt bij onze trainer dat hij gewoon ervaring heeft en rustig blijft. Niet in paniek raakt en gewoon de dingen doet die je moet doen als coach. En dat klinkt misschien wel simpel, maar veel coaches waar ik mee gewerkt heb, of jonge coaches, die willen toch veel, maar hij moet gewoon eigenlijk de simpele dingen doen. En ik denk dat Dick daar heel goed in is om het goed neer te zetten. En ook spelers vertrouwen geven, dat is ook belangrijk voor jongere spelers, die hebben we ook veel in de groep. Dus ik denk dat die samenwerking heel goed is. Wat hij zegt, hij moest natuurlijk zichzelf wel een beetje aanpassen aan hoe wij het hier doen. En dat doet hij goed. En ik denk dat ook dan krijg je ook veel waardering terug van de groep naar de trainer. En ik denk dat die wisselwerking nu gewoon heel goed gaat. En dat is het belangrijkste, denk ik. Dagen jullie hem uit, ook in het ja, menu? natuurlijk wel. Maar we weten wel. Uitdagen? Nog mee? Ja, met het eten, type eten, de bus. Nou, soms moet hij dansen, maar dat wil hij niet. Maar dan proberen we het toch. Ik heb gedanst. Hij heeft wel gedaan, dus nee, dan moeten we. Dat was voldoende, toch? Dat was goed. Zelfs Kees heeft gedanst. Kees, dus zelfs Cor. Zelfs. Wat bedoel je met zelfs? Nou ja. Oké, we gaan. Ja. We gaan De volgende keer.